ben ik alleen. Ik zou een liedje kunnen zingen. Day after day. Maar ik doe het niet. Als het goed hard waait, dan hebben we kunnen we heel veel doen. En dan kan je koffie zetten en dan kan je alles erop doen. Maar als het de dagje wat minder waait, dan zetten we maar even geen koffie. Want de voorstelling draait er ook nog op. Dus dan moet je niet het risico lopen dat de accu's ineens leeg zijn. De windmolens laden een aantal accu's op. En als het goed hard waait, dan kan je daar heel lang mee doen. Je moet echt bewust bezig zijn. Ja, wordt er wel heel bewust van hoe je met de energie omgaat. Dat vind ik er ook heel mooi aan. Het is natuurlijk, het is wel een ontwikkeling als het die kant op kan gaan. Dat we veel meer gebruik kunnen maken van de energie van de zon en de wind. Zeker ook bij theater, waar je toch ook met licht heel veel het vermogen er natuurlijk doorheen jaagt. Dat zou een hele goede ontwikkeling zijn. Je moet wat voor over hebben om groen te zijn. Maakt het iets uit voor het stroomverbruik? Ja, geen idee. Het is natuurlijk een druppel op een gloeiende plaat, maar het is wel gewoon een begin. En het is denk ik leuk voor de bewustwording van mensen. En het past goed bij Oerol, waarin je toch als bezoeker heel dicht staat bij de natuur hier op het eiland. Dus ik denk dat het gewoon voornamelijk leuk is. 286, nadat hij als eerste de kust van Engeland. We hebben de hele voorstelling over de wind is onzichtbaar. Je kunt hem niet vatten, je kunt hem niet grijpen. Maar we kunnen hem nu wel omzetten in energie, wat een heel praktische gevolgen heeft voor onze voorstelling. En dat vind ik een hele mooie paradox bijna, die nu bij ons eigenlijk bij toeval in onze voorstelling is geslopen. En ik had me ook in het begin als een doel gesteld van ik wil ook echt iets doen dat ik me echt afhankelijk ervan maak. En daar ben ik heel erg naar gaan zoeken. En toen ben ik hierop gekomen. Ik doe dus voor het KNWI onderzoek naar wind, waai en geluid. We noemen dat waai. En daarvoor heb ik dus die installatie gebouwd. Wat hij eigenlijk doet is hij vangt geluid uit de wind op en dat splitst hij tot zuivere tonen. En even goed ruiken, voelen ook. We hebben eigenlijk altijd wind gehad hier, maar bij de allereerste voorstellingen was het nagenoeg windstil. En dat is dan heel bizar. Maak je je dan ook zorgen over de rest van de week? Nee, eigenlijk probeer ik heel erg, maar ik denk ik kan me erover op gaan winden, maar laat maar waaien. Het duurt nog wel even voordat Oerol-Voslijn klimaatneutraal is. Het is op zich wel een leuk doel en we hebben als organisatie wel tegen elkaar gezegd van misschien over 20 jaar. Dat we volledig op zonne- en windenergie draaien, je weet nooit. Maar dat is net een keiharde doelstelling om klimaatneutraal te worden. Nee, geen keiharde doelstelling. We doen het eigenlijk voornamelijk omdat we het leuk vinden. En dat is de beste motivatie altijd. Want nu vliegen de megawatts er nog hut terug. Er rijden ook tuk-tuks en als je daarachter rijdt, dan stinkt dat behoorlijk. Ja, we zijn niet perfect.